Beste mensen, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Tresor Triest Televisie. En wij binnen hier bij het portret van Achie van der Meer. Achie van der Meer is binnen in 1920 in Bolzet en woont nog altijd in die stad. En het vrienden hier in 2019 ik in die stad de Giesbert Japingsprijs kregen. En het portret dat we nog bijstaan is maken door Douwe Elias en is jeder dit hier ontbleten. Achie van der Meer wie nomineerd voor die prijs, met de roman De Achtjen. Maar ze heeft de prijs gekregen voor haar volslagen oeuvre. En dat oeuvre bestaat uit dichtwerk, maar ook prozawerk en toneelstukken. En zowat om 2000 heen is zij begonnen met publiceren. En het zijn hele riege publicaties het luchtjong. En waarom komt het thema in haar werk? Gaat over het snijvlak van goed en kwee. En de grenzen daartussen. En met name in oorlogssituaties en crisistijd, hoe gaan de mensen dan om met goed en kwee? En daarbij jet ik macht. Hoe gaan mensen om met macht in zulke situaties? Maar denk ik bijgelijks aan grote internationale bedrijven als Google, You Today. Wat voor impact had dat op de maatschappij? Want dat maatschappij kritische en belutsende, dat het Achie van der Meer in haar literaire werk, dat komt geregeld waarom. Maar ik in haar persoonlijk leven speelt dat een grote rol. Ze het belutsen west bij de vredesbeweging en kerkelijk is ze actief en ze bemoeit haar met ecologische onderwerpen bij gelijks. En ze had gewoon meestal vaak, ik weet, stuurt ze nog altijd, ik nood ze op hegere leeftijd is, vaak instuurde stekken in bij de kranten. En ik zou graag een stukje mooi hem lezen willen uit haar nieuwste boek, De Tjogen van de Macht, verschijnt in 2019. En die titel jouwt heel goed waar het boek gaat. Het boek is een sammeling van fragmenten, liedse proza-stukjes, binnen dremen, binnen farval, beschroeningen. En ik zou graag het stukje lezen willen met de titel Tjoegje van haar langst naar vrijheid. Hopen ze op genede? Dwadden ze op te staan tegen haar bezetter? Hier in Moskou jeder een tjemmacht in oorem van 600 kilometer langs de grenzen van Estland, Litouwen, Letland, maar die van haar? Haar ze telt om hoeveel mensen het gie? Haar ze erbij stilstaan wat al die mensen het daar bracht had om van huis te gaan voor een zaak net minder riskant als het erin oer een tenetrie? Wat voor organisatie dat West hebben mat om elk te plak te krijgen, zodat het één geheel van hoop en langsme waard? 600 kilometer, sjongende mensen, maalje, vrouwje, ben. Een riege van 600 kilometer en het gezicht naar Moskou. Nee, ze zullen er net op hopen dat ze Moskou daarmee beroepen konden. Nog net. Misschien ooit. Ze dienen het om haarzelfs. Om moe te krijgen, om moe te houden. En ja, ik om de meesken aan de orenkant weten te litten, wat meesken aan beide kanten nedig binnen om vol te houden. Langst naar vrijheid.